In de stroom van gasten was er een prominente rol voor de president van het land waar het om draait. President Karzai van Afghanistan werd ontvangen door minister Verhagen. Very happy to be here again on a very good occasion, and I'm sure the president of the country that brings added success to Afghanistan to the country tomorrow will show that as well. Eerder op de middag had Verhagen al een ontmoeting met Richard Holbrooke, de gezant van de Amerikaanse regering voor Afghanistan en Pakistan. I think this conference is already a success. Just look at this list of 90 countries and organizations who came on the shortest of notice. Every country here. Later vanavond worden nog VN-secretaris-generaal Ban Ki-moon en de Amerikaanse minister van Buitenlandse Zaken Clinton verwacht. Of 90 countries and organizations who came on the shortest of notice. Every country here. Later vanavond. Added success to Afghanistan to the country tomorrow will show that as well. Eerder op de middag had Verhagen al een ontmoeting met Richard Holbrooke. In de stroom van gasten was er een prominente rol voor de president van het land waar het om draait. President Karzai van Afghanistan werd ontvangen door minister Verhagen. Very happy to be here again on a very good occasion, and I'm sure the president of the country that brings De gezant van de Amerikaanse regering voor Afghanistan en Pakistan. I think this conference is already a success. Just look at this list